de andere gaat naar rechts. En dan gaan we naar voren en dan zien we juf Mieke staan. Ja, dat is juf Mieke, Mieke, Mieke. Onze juf Mieke, Mieke, Mieke. We nemen nu afscheid, hopelijk niet voor altijd. Ja, dat is juf Mieke, Mieke, Mieke. Onze juf Mieke, Mieke, Mieke. We nemen nu afscheid, hopelijk niet voor altijd. Sito was heel hard knokken. En soms moest je gokken. Maar we hadden goede moeder en zo was het goed. U was heel trots op ons. Uw kleding is heel erg chic. U bent bijna nooit ziek. U houdt er van een mop het hele jaar. Is in één woord top. De ene helft kijkt naar links. De andere kijkt naar rechts. En dan kijken we naar voren en dan zien we juf Mieke staan. Ja, dat is juf Mieke, Mieke, Mieke. Onze juf Mieke, Mieke, Mieke. We nemen nu afscheid, hopelijk niet voor altijd. Ja, dat is juf Mieke, Mieke, Mieke. Onze juf Mieke, Mieke, Mieke. We nemen nu afscheid, hopelijk niet voor altijd. Hier, Tony, Sam, Shahid, Robin, Chris, Nina, Bilal, Nadina, Sharon, Jay, Davrinio, Amé, Lotte, Celia, Brecht, Shania, Sander, Mariska, Taro, Jana. Wij zijn de kinderen van groep 8. Dit liedje had u vast niet verwacht. Nee, echt niet. Ja, het is juf Mieke, Mieke, Mieke. Onze juf Mieke, Mieke, Mieke. We nemen nu afscheid, hopelijk niet voor altijd. Ja, het is juf Mieke, Mieke, Mieke. Onze juf Mieke, Mieke, Mieke. We nemen nu afscheid, hopelijk niet voor altijd. Ja, het is we nemen nu afscheid, hopelijk niet voor altijd.